Bij de afsluiting van de Mensenrechten-workshop over het Verdrag Economische, Sociale en Culturele Rechten, CESCR, is afgesproken dat er een coördinatiepunt zal worden ingesteld. Vanuit dit punt zal aan de rapportage naar de Verenigde Naties toe worden gewerkt. Het ministerie van Buitenlandse Zaken zal dit begeleiden omdat zij het buitenlands beleid bepaalt. Het kantoor van de High Commissioner voor Mensenrechten heeft 6 vertegenwoordigers naar ons land gestuurd om de 3-daagse workshop te verzorgen. In hoe te voldoen aan de rapportageplicht naar de Verenigde Naties toe. Suriname heeft sinds 1995 namelijk niet meer gerapporteerd. De workshop was een samenwerking tussen de ministeries van Buitenlandse Zaken en Justitie en Politie en is gehouden in de bankethal van Hotel Terrarica. Waarnemend directeur van BUSA, Gladys Relieveld, is blij met wat is bereikt tijdens de workshop. The benefits of the establishment of a permanent mechanism for reporting and monitoring to allow for sustainability, increased institutional memory, better linkages and national coherence were also discussed. States received many recommendations from various human rights mechanisms, including from the Human Rights Council through its universal periodic review. A unique peer review mechanism who involves the review of the human rights records of all 193 UN member states. This can be overwhelming for states, in particular small states, if there is no proper coordination. Suriname, for instance, has received over 200 recommendations in a short time. In het verleden was er geen coördinatie en werden zaken ad hoc gedaan, geeft Relieveld verder aan. Bij de instelling van een coördinatiepunt kan het beter worden gewerkt, zegt zij. From the report, I've received this training workshop has significantly contributed in building capacity for government officials with regard to human rights treaty body reporting, in particular reporting to the Committee on Economic, Social and Cultural Rights. Participants also greatly learned from each other. Continued discussions among government officials is therefore highly encouraged. The Ministry of Foreign Affairs will make an assessment of the way forward and will certainly invite stakeholders to contribute to the discussion of establishing the appropriate reporting and follow-up structure for the Surinamese reality. Aldus waarnemend directeur van BUSA, Gladys Relieveld, tijdens de afsluiting van de Mensenrechtenworkshop over het Verdrag Economische, Sociale en Culturele Rechten, CESCR. Afgesproken is dat er een coördinatiepunt zal worden ingesteld. Vanuit dit punt zal aan de rapportage naar de Verenigde Naties worden gewerkt. De certificaten van deelname zijn gisteren uitgereikt door BUSA.